hele feestelijke dagen, Jood, hè? Zeker weten, dat kun je wel zien. Dat is je mooi druk en het had eruit gestemd met het 50-jarig jubileum van het Fiskehuisje. Ja, het 50-jarig jubileum van het Fiskehuisje. Wanneer ben je hem officieel openen? Juli 1964, dat je ook een makkelijk uitrekenen, 50 jaar precies alleen. En daarom heb ik dit soort mooie activiteiten eromheen. Er zijn verschillende soorten activiteiten. En eigenlijk net alleen in juli, september wil ik wel dingen houden. Voor de band ik wil toneelstukken weer op vieren, neem maar op. Maar je hoort dit wel iets speciaals, want je ziet wel, de meesten komen met mooie waarden, net boeten daar. Net alleen om een huisje te bezien, maar ook al hier wat je omheen bad. Dus het is mooi van het museum zelf weg, dat hier iets soorten net hier verwachten, dat er zoveel meesten opkomen. Dus we zijn heel trots hierop. We zitten altijd maar een beetje op de trein en eromheen, maar dan mochten we echt de tuin van een Bodenbroek. Dat is in samenwerking gingen. Een hele mooie grote tuin, mooi verzwaren zit dit en dat. En daar zit het echt heel gezellig. Er zitten ook mooie crèmes, mooie tussen bjemkes in. En er werd een verhaal verteld voor de band. Dus het is heel smoek, mooi, gezellig. En net zou je zeggen van, nou, we rennen in eerste deel de crèmes, hè, wat crèmeke. Nee, het is een stukje, een bjemke, een crèmeke, neem maar op. En de meesten binnen volle loster, binnen net zo stief. Het jouw een heel hoog gevoel, het jouw een plezierig gevoel. Ja, Peerses Moddergat staat ook bekend om zijn viskersvrouw. En dat doet het zich hier, Jood, ook op een hele bijzondere manier, hè? Ja, hier hebben we natuurlijk een fisker, vooral je koor, die zong een mooie fest van Jatiets. Ze hadden natuurlijk ook een mooie leider, accordeonist erbij, die speelt ook dan ook even op zijn keyboard. Maar die fiskerrenster vooral, ja, die had uit te staan natuurlijk met Fiskershuisje, met Peerses Moddergat, met nou, maar natuurlijk ook met toen. En eigenlijk ook daarom ter herinnering aan die vrouw die toen ook een heel zwaar leven had, hebben we orenweken de 24e een Fiskerenster kuiertocht. En eigenlijk ook ter herinnering aan die vrouw. Die kuiertocht is zo'n 35 kilometer en die rennen dus ook een stuk waar de vrouw iets rennen moesten. Want ze zeggen al die visman hier in Zwierleven, zeker word ik helemaal niet betwisten, maar ze vieren heel vaak die vrouw. En die vrouw hield in mijn eigen oors verder. Voor u is het de vraag van waar moet het houden? De garnaalfabriek. Omdat daar hebben we meer mogelijkheden. Daar hebben we rondom de garnaalfabriek is een trein. En daar zitten de meesten in een cirkeltje erin, maar daar eigenlijk omheen. Dus het had weer een orenuitstraling dan hier. Dus wat de meesten hier was binnen en ze komen daar oren weken, nou, dan hadden we een heel hoog idee dat ze een hele hoge plek bent. En we hadden misschien een 250 meter van Kwandraal uit. Ja, en wat mensen zich ook opjan voor de kuiertocht, voor de Fiskerensters kuiertocht? De meesten kunnen op van die Fiskerensters kuiertocht en dat kan u het zorgen ook via de website van het museum www.museummoddergat.nl. Maar er zijn ook zo mensen natuurlijk die wachten het waar al. En daar kijk ik me ook wel een beetje in denken. De meesten kunnen starten vanaf 8 uur dan is het 30 kilometer en vooral 9 uur is het 15 en 7 kilometer.